Yo, what's up dames en heren, welkom bij mijn tweede Gran Turismo 7 video. En voor deze video ben ik wat verder in de game gegaan. En we zijn nu aangekomen bij onze eerste groep 3 race. De GT-klasse om het zo maar te noemen. En dat doen we hier op circuit Spa-Francorchamps. Want dat is toch wel mijn favoriete circuit of all time. En er zitten natuurlijk een boel klassiekers in. Maar dit is de mooiste. We doen dat in een Nissan GT-R. Uiteraard de auto waarmee ik ook in de GT Sport League rijd. En we gaan proberen om de race te winnen. Dat is wel fijn, want als je hem wint, dan heb je die 75.000 credits. En die kan ik goed gebruiken, kan ik je vertellen. Dus laten we beginnen. Daar gaan we. Ik heb de game overigens in raytracing mode gezet. Daar zie je nu nog niet zo heel veel van. Maar tijdens de replay wel. En ik zal ervoor zorgen dat die ook gebouwd wordt. Daarmee is de replay wel met 30 fps. Maar ziet het er wel echt ongelooflijk mooi uit. Hier moet ik denk ik oppassen. Want hier die auto is over het algemeen een stuk langzamer. Ze remmen allemaal. Voor Rouge. En dit is dan ook echt het gedeelte van de game van de carrière modus. Waarbij het echt een stukje moeilijker begint te worden. En je niet zomaar alle overwinningen achter elkaar aan elkaar rijdt. Moet je houden aan strenge restricties natuurlijk. In dit geval wil dat zeggen maximaal 730 performance points. De kopgroep begint al redelijk hard weg te rijden. Maar het loopt op. Oh, daar willen we niet bijna gaan. Ik kan hem hier nooit helemaal vol gas pakken. Dat is wel zonde. Buitenom denk ik. Nee, gaat hem niet worden. Ik had gehoopt dat ik hem zo voorbij kon steken, maar het kwam helaas niet zo mooi uit. Oh, hier werd rustig. Nu is ik altijd zoveel tijd, omdat ik zo voorzichtig ben. Ik heb hem al zo vaak daar dwars gezet. Oh, een klein foutje van de Ferrari. Het gaat niet goed zijn voor mij om hem bij te steken. Dan gaat hij hier weer vol op de rem natuurlijk. Yep. En dan is de uitwijking geblazen. Maar we zijn er voorbij. Veel tijd gekost. Iets te gretig.
gaan er overigens ook een GT7 League beginnen. Mocht je daaraan mee willen doen, meld je dan aan via Discord. Linkje staat in de beschrijving. We komen dichter bij de kopgroep. De kopgroep komt ook dichter bij elkaar. Het gat was 5,8, de sprong is nu 3,6. Kleine lift. Maar nog steeds ook de auto achter ons. Een half seconde. Oh, die kregen we cadeau. En hier gaat het weer uitwijken worden, man. Dat is niet cool. Kijk, dat bedoel ik. Dat kost me zoveel tijd, man. Ik rij hier ook nog, buddy. Met de kop wel weer veel groter geworden. Dat gaat het denk ik niet meer worden deze race, maar wellicht dat we nog een beetje massa kunnen doorstoten naar het podium. Deze bocht hoor. Het is gelijk 3/10. Dat loopt dan maar op. Echt een langzame bocht waar ik problemen mee heb. Paars wel. Ik kan er niet helemaal rijmen, want ik vond het niet een hele snelle eerste sector. Dat is zonde. Dat heeft me veel momentum gekost.
daar beginnen ze goed aan te dringen. 2/10. Oppassen dat ik hem hier niet rechts ernaast zet. De AI kan af en toe behoorlijk agressief zijn. Wat alleen maar tof is. Laatste ronde. Deze was niet heel best. Dit was niet heel best. Kijk, en daar rijden de drie. Daar ga ik niet meer aan kunnen komen. Ik had hetzelfde als vorige ronde. Achterop blijft ze nog steeds aandringen. Ik voel dat ik hier te vroeg heb, maar nee, later remmen kan echt niet. Oh, dat was echt een grote fout. Ja, ik kon niets proberen, maar als maar niet de plaats achter me weggeeft. Op. Ik heb niet goed gebruik gemaakt van de slipstream kennelijk. Maar we denk ik toch wat beter weg. En dat was de eerste race. Spa-Francorchamps. Het was een beetje zweten, moet ik wel zeggen. We hebben ook niet het gewenste resultaat behaald. Vijfde, niet verkeerd. Maar ja, hier moet ik echt nog flink mee aan de slag. Wat ik al zei, de career mode wordt zeker richting het einde. Echt een heel, heel stuk pittiger. En dat is alleen maar mooi. Je kan in ieder geval kiezen tussen drie verschillende moeilijkheidsgraden. Easy, normal en hard. Wat volgens mij de expert mode is. Dus voor ieder is er wat wils. Voor ieder is het ook redelijk toegankelijk. Voor nu, dit was de video. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. En nogmaals, wil je meedoen met de Gran Turismo 7 League? Meld je dan aan via Discord. Linkje staat hieronder in de beschrijving. En ook een directe link naar het inschrijfformulier. Dus mocht je daaraan mee willen doen, schrijf je dan vooral in. Voor nu ga ik even door. Maar niet voordat jullie hebben gekeken naar de replay. Veel plezier.